Elk jaar opnieuw vallen er duizenden doden door extreem weer en natuurrampen. All of a sudden you can hear crash, bang, and just everything. The house was like shaking a little bit. It just felt like it was coming right through the doors and everything. Ooggetuigen vertellen over toeristen die worden meegesleurd. She just like disappeared in front of me. I couldn't believe it. Amateuropnames vanuit het oog van de storm. Oh my God! Get over here! Spectaculaire verhalen van mensen die ingesloten zijn door vuur. Of voor hun leven moeten vechten in ijskoud water. You can see the kids shivering. We didn't have a lot of time. Zelfs in je eigen huis ben je niet veilig. En vluchten is niet altijd mogelijk. Goedenavond en welkom bij Reportage. Of het nou het gevolg is van het broeikaseffect, van een nieuwe ijstijd, van El Niño, vulkaanuitbarstingen of van verminderde zonactiviteit, daar zijn de geleerden het totaal niet over eens. Feit blijft dat het weer de afgelopen decennia een aantal keren zeer gevaarlijk van slag is geweest. We hebben het dan bijvoorbeeld over tornado's, over langdurige extreme hitte met droogte en immense bosbranden tot gevolg. Of aardverschuivingen en modderstromen door zeer hevige regenval. Vanavond in Reportage vertellen ooggetuigen hoe overweldigend en gevaarlijk noodweer kan zijn. Vaak zien we onvoorstelbare beelden die ze zelf hebben opgenomen. We beginnen in Joplin, in de Amerikaanse staat Missouri. Een bijzonder krachtige tornado nadert het plaatsje en stevend recht op het centrum af. Tornado. It's on the ground right there. Oh my God! Holy it's right here! It's in the house. Get over here! The Joplin tornado was at the top end of the scale, EF5 on the enhanced Vegeta scale, so the most powerful tornado there is. And it was very dangerous just because the size of it, the power of it, and also because it was completely hidden in rain. So not only was it terribly destructive, it also almost snuck up on the town. Dean Salazar en zijn vrouw Amy zijn net op weg naar huis. I know the storm is really coming. When we're driving home from the pet store, I see it's like a big black, greenish yellow cloud that's getting darker and darker. As we're pulling in the driveway, my neighbor is standing in the middle of the street with his shirt off, and it was like raining and hailing, and he's out there. He starts yelling at us, it's on the ground, there's one on the ground in Joplin. That's a tornado. It's on the ground right there. I'm thinking, all right, we're gonna have some excitement here. This is better than fireworks, this is better than 4th of July. Get in. No, I'm not going in. I can't go in. Yeah, get in. I can't go in. Then the clouds were moving. We're going, The wind was just howling and sounded like a jet. The sound of it I'll never, ever forget. De immense 1,5 kilometer brede windhoos trekt nu over het stadje. and then I see a big old huge piece of plywood, like the size of a door. Right here! It's in the house. Get over here! My neighbor begged to come into our house because it was 10 feet closer than his house was. That's when I thought, oh, I think he's serious. And he was this big old burly guy, and he was scared to death. Op de beveiligingscamera's van de lokale middelbare school is het moment te zien waarop de tornado toeslaat. It's the most violent. Perhaps only 1% of all tornadoes, or maybe even less than that, is that powerful. But of course they cause the majority of the damage, and especially if they move through a populated areas. Binnen enkele minuten wordt de school verwoest door de krachtige windstoten van 300 km per uur. Amy en Dean overleven het noodweer door zich in een kast te verbergen. All of a sudden you can hear crash, bang, and just everything. The house was like shaking a little bit. It just felt like it was coming right through the doors and everything. It was Like just a little noise. more pressure, it was gonna pop. Yep. Dan wordt het opeens rustiger buiten. We walked outside, and from that point, we looked around, and it was just... It was still wild, oh my going gosh. wild. It was, was the wind was still blowing. I think It we was just so got wild. the back end of the tornado. Yeah. Oh my God, look at that stuff on the ground!
Everything was thrown around outside. Barbecues over here. People's pool, like swimming pools, little plastic pools were in our yard. The neighbor's roof was smashed in. Oh my God! Oh, it hit her house. Oh my God, let's see if they're okay. Ze blijven filmen en vragen zich af hoe het met Regan is, de zoon van Dean, die even verderop woont. Ze rijden er met de auto heen. We start driving down our street. 3 houses, 4 houses, 5 houses. There's no roof on this house. 6 houses. There's metal wrapped around trees, like tied like a bow. Verderop wordt duidelijk hoeveel schade de tornado heeft aangericht. De lokale supermarkt is volledig verwoest. Dylan is gone! Dylan is gone! Dylan is gone! Oh my God! Dylan is school! Oh my God! Dylan is school! Oh my God, it just missed us! It just missed us! We shop there every day. They know us personally. We are like family there. Multiple times. Oh yeah, and I just can't. I mean, it's just. I just looked at it. I just couldn't believe it. I mean, everything was gone. Unbelievable. And I could never imagine, ever think that would ever really happen. I still can't believe it. De tornado heeft over een lengte van 9 kilometer huisgehouden. Meer dan 7000 woningen zijn verwoest. We tried to find my son's apartment, but we couldn't identify which one it was because there was just not apartments. There were just piles of wood. And the smell of pine and natural gas, I will never forget that smell. And then we walked towards we thought would be it, and we're yelling his name, but we didn't hear nothing other than other people saying, help, help me. And we found a lady. She's just like screaming, help me, help me. And I come up there, I said, don't worry, I'm here. And we're still looking around, and finally my son appeared from nowhere. He came out, and my wife goes, Regan, there's Regan. We see Dean's son run up. Unbelievable relief. He said, Dad, we were on the 2nd floor, and as soon as it came, we ran downstairs to the bottom apartment, went into the bathroom, and as soon as we went in, a 2x4 went straight through the door, inches from me. Because, Dad, it was this far from my face, and hit the wall. And from that point, he just says, I just cried, and then from that point, I'm just saying, are you all right? And I looked at his body, looked at it, touched his arms, his legs, everything hurt. No, I'm fine. Regan heeft het overleefd, maar niet iedereen heeft zoveel geluk. Er komen 158 mensen om het leven. Een heleboel anderen zijn ernstig gewond. We pulled out 5 people from the apartment buildings. An older man and a lady that were caught in the 2nd floor, and the man had his arm broken, his skull was showing, the lady was bleeding. We had blood all over our clothes. In het getroffen gebied is alles totaal verwoest. Look at these trees. They took the bark right off the tree. Oh, I feel extremely lucky. I just made it by a hair. It just turned, it's missed our house by just 5, and it went right behind our house, a couple of blocks down. But I'm really glad that we're still here. Het middeleeuwse stadje Venazia ligt te midden van 600 meter hoge kliffen. Het is een aantrekkelijke bestemming voor toeristen als Andrea en Preston Hans uit Texas. We wanted to go to Venezia primarily because of the scenery. We heard it was just beautiful. We've seen pictures of it. It's a place in Italy that we'd never been before, and we thought that this might be a great day trip to take, even though it's been raining in the area. Door de ongewoon hoge temperatuur van het zeewater heeft zich een zware depressie gevormd boven het gebied. Nog even en het noodweer barst los. All falls on very rocky, mountainous terrain with lots of steep-sided valleys. All that water may rush down into one particular valley and then, of course, thunder through some small town somewhere. So it's much more dangerous to have intense rainfall over mountainous, rocky terrain than it is over a flat landscape. Andrea en Preston filmen hun vrienden tijdens de maaltijd in een restaurant. Al snel beseffen ze dat dit geen gewone regenbui is. We were all sitting there paying, and one of the local owners of the restaurant was sitting there with a broom, and he was sweeping water that was coming up underneath the doors. We went to the door, and the electricity went out. And I was like, wow, this is kind of wild. Ze lopen naar het station, maar een grote waterstroom verspert hen de weg. As the rain's coming down, we just noticed that it's washing down the street pretty fast. Het water sleurt met deze snelheid alles met zich mee. I took my first step, and that's when I knew that I was not going to be able to stand up. The water just knocked me down. She just like
It disappeared in front of me. I couldn't believe it. It happened that fast. I'm on my stomach and I'm trying to grab hold of the cobblestone street and I couldn't grab a hold. I knew that there was a truck perched up against the train platform and the water was rushing so hard behind the truck. I was about inches from getting swept underneath that truck. Als Andrea een paar seconden klem blijft zitten onder de vrachtauto, komt Preston als een haas in actie. As violent as you could see water come over her, you couldn't actually see her. All I could see was the black jacket she was wearing. I just grabbed her and pulled her out. De overstroming is nu op volle kracht. Door aardverschuivingen boven het plaatsje heeft het regenwater zich vermengd met grote hoeveelheden modder. Andrea en Preston beseffen dat ze hier snel weg moeten. We proceeded up a few stairs and got to the train platform and looked up to the other side of the road where the water was now rushing down. It looked like a raging river. And that all happened within a matter of minutes. Als de trein komt, moeten ze meteen een beslissing nemen. Instappen of blijven. I don't know where this train's going, and I don't know if it's on the side of the mountain or what, but I'm not getting on there. What if it washes the whole train down there? Als de trein weg is, beseffen ze dat het geen handige beslissing was. Ze zijn nu ingesloten. We knew that we were in real serious trouble. The train had already left. The tracks were filling with debris. We knew we needed to do something. Alleen de tunnel kan nog bescherming bieden. Here comes the mudslide down the train track. It's pretty amazing. Wow. Dan brengt iemand ze naar een hoger gelegen deel van het stadje. That's when we started seeing all the cars, and we really knew what kind of flood we were in. When car after car after car, the town's not that big. I would say there's probably 30 cars in the whole town, and every single one of them got washed out to sea. I realize now how fortunate I was to get her out from underneath that pickup. Andrea heeft geluk gehad. Een paar tellen later en het was fout afgelopen. Die nacht brengen ze door in een kerk. De volgende morgen maken ze opname van de schade. This is a beautiful harbor. As you can see, there's boats and cars and a little bit everything in there. Very sad. 3 inwoners van het plaatsje zijn omgekomen en in de omgeving vallen nog eens 7 doden. Zo'n verwoestende overstroming hebben ze hier nog nooit meegemaakt. Hieruit blijkt de onvoorstelbare kracht van water. In extreme omstandigheden is water zelfs sterk genoeg om bergen te verplaatsen. In september en oktober 2009 valt er een recordhoeveelheid regen in de bergen rond Chattanooga in de Amerikaanse staat Tennessee. En in november valt er nog eens 6 centimeter regen op 1 dag. The weather was terrible, just absolutely terrible. It was raining, it was a bit chilly, you know, it's November, late November in the mountains. Het veroorzaakt veel problemen op Highway 64. De weg wordt geblokkeerd door een groot rotsblok. These rocks are already saturated because water is cascading off the slopes. And these are the ideal conditions for a landslide to take place. Cameraman Ellen Fairbanks van een lokale nieuwszender is als een van de eerste ter plaatse. I look down the road and I'm seeing a huge rock about the size of an SUV just sitting in the road. Werklieden zijn al bezig om het rotsblok in stukken te hakken. Ze hebben niet door dat ze in groot gevaar zijn. Turns off the machine. I'm hearing all these noises, these car door slamming sounds. It sounds like it's coming from the mountain. You hear popping noises when boulders start to slip down a rock face and when trees and tree roots start to snap. This is the first signs that something catastrophic is going to happen. De wegwerkers blijven doorwerken aan het rotsblok. Maar dan arriveert er een geologe om ze te waarschuwen. She walks up and she says, "You might want to run. This thing's coming down." And all of a sudden, I look up and this slab of rock falls down. And then 2 seconds later, ground starts to shake and then another rumble comes out of nowhere when the rocks start coming down. My jaw just dropped wide open. I don't know what to think at that point. I did not expect that. We're talking boulders 30 feet high. That big boulder that we were there to get earlier,
just gets flicked off the road like it's nothing, weightless. Er is 30.000 ton aan rotsblokken omlaag gekomen als gevolg van de regenval. Het water heeft het gesteente doordrenkt, waardoor het is gaan scheuren en is losgekomen. We were right in front of that. If we were still there, those rocks would have come down right on top of us. I have never seen anything like that before. It is crazy looking at this thing, man. Phoenix in Arizona wordt bedreigd door de grootste zandstorm in 30 jaar tijd. De stofwolk strekt zich uit over 150 kilometer en is zo'n 1,5 kilometer hoog. In een mum van tijd overspoelt hij deze stad van 1,5 miljoen inwoners. A dust storm is usually created by the cold outflow from a thunderstorm. So unlike a tornado where it's rushing up and into the storm, the cold air is rushing down and out the thunderstorm, hits the ground in a downburst. That can itself cause damage by bringing some very strong winds, but it also can loft up, billions and billions of dust particles. Charmaine Clark filmt de storm met haar mobiel terwijl ze naar huis rijdt met haar 3 kinderen. Look at that big cloud of dust. I have never seen anything like this before. I don't know if it's a tornado. I didn't know if it was a terrorist attack. Is the world ending? I really did not. It was scary. Ze slaat links af, daar is de lucht nog helder. I'm scared. I feel like it's getting closer and closer and closer, and as it's getting closer, I'm noticing it's fast, and it's going to overtake the car. It's just like it's chasing us. Should we try to outrun it? Yeah, try to outrun. Get home as fast as De wolk beweegt zich voort met 90 km per uur. Charmaine rijdt zo snel mogelijk, maar ze worden toch ingehaald. Wanhopig belt ze haar man Brian op. I need information about what this is and what I'm supposed to do and how to protect me and the kids. It is the scariest thing I've ever seen. Brian zit op zijn gemak thuis. Hij heeft geen idee wat er allemaal gebeurt. Maar dan kijkt hij uit het raam. I cannot believe this. Should I pull over and stop? No, I would say just try and get here. Al snel is er geen ontkomen meer aan. We're in it now. I can't believe it. I know. I really can't believe it. I'm sitting at stoplights frustrated. Let me go, let me go. And I'm stuck at a stoplight and I can't do anything. In een paar seconden tijd is het overal donker. Can you see on the road? Barely. This is awful. It's black. Worse than at night because there's like a fuzz on everything. But it's really windy. Mommy, can we go to Daddy? Look, it's pitch black. We are, sweetie. We're going home right now. It is crazy looking at this thing, man. Afgezien van de stofwolk zijn er ook zeer zware windstoten. What do I do? The wind's blowing. It feels like this is what a tornado would be, you know? I'm panicking when I feel the car shake from the gusts of wind. I was just wanting to get home. Charmaine geeft gas om zo snel mogelijk thuis te zijn. I don't feel any sense of relief until we pull in the garage and get the garage door down, and at that point we feel safe. And did you know you ran a red light? I think I did run a couple red lights to try to get us home safe. Het is de ergste zandstorm in Arizona in 30 jaar tijd en de hulpdiensten hebben er hun handen vol aan. Er zijn ongelukken gebeurd en op veel plekken is de stroom uitgevallen. Gelukkig zijn er geen doden gevallen. Zometeen, tornadojagers in gevaar. Shield your eye! En een bosbrand in Rusland. En het grootste aantal tornado's sinds mensenheugenis in de zuidelijke staten van Amerika. Métanse al baño, métanse al closet! Welkom terug bij Reportage. De meeste Nederlanders verheugen zich op koud winterweer. Zodra het een beetje vriest, komen de ijsmeesters weer tevoorschijn en haalt men de schaatsen uit het vet. Ook New York kent koude winters. En ook daar bindt men graag de schaatsen onder. Maar niet op natuurijs. Dat is vaak te gevaarlijk, zoals nu te zien is. De winters in New York zijn vaak guur. In 2001 was de temperatuur er gedaald tot 10 graden onder nul.
In een park in Queens zijn 5 kinderen een bevroren meer opgelopen en door het ijs gezakt. Ze houden zich uit alle macht vast. Een reddingshelikopter maakt opnames vanuit de lucht, terwijl reddingswerkers, waaronder politieman Bill Fisher, een manier bedenken om ze te redden. I could just see their heads along the edge of the ice trying to hold themselves up. And the ice, as they tried to get through, kept breaking off. De kinderen zijn tussen de 9 en 14 jaar oud. Ze liggen nu 20 minuten in het water en beginnen onderkoeld te raken. Er wordt gevreesd dat ze het niet lang meer uithouden. The water was freezing and you could see the kids shivering. And that's when it really sunk in how we didn't have a lot of time. 3 agenten in survivalpakken lopen voorzichtig over het dunne ijs naar de kinderen. As we got close, we laid flat to dispense our weight. De man rechts is Bill. I extended my hands and they went to go grab onto my hands, and as they started climbing up my back, the ice broke underneath me and I went in. I went under for a second and I had to come. Now I had to look for them. If they would have went under the ice and drifted under the ice, it would have been almost impossible to find them. Maar ze hebben geluk. I was able to get 2 of them with my free hand and push them to the side of the boat and keep them pinned against the raft. Net als Bill en zijn collega's denken dat ze de situatie onder controle hebben, komt een ander reddingsteam het ijs op om te helpen. Dan slaat het noodlot toe. Het tweede team gaat kopje onder. It was just like so chaotic. They had to scramble to get out themselves, and it was a close call for them also. Gelukkig overleeft iedereen het, maar het scheelt weinig. Als de kinderen langer in het water hadden gelegen, was het verkeerd afgelopen. We found that they only had a minute or so. We kind of looked at each other. Wow, this is a lot closer than we even thought. And thank God, we got all 5 because we came very close to doing a body recovery, not a rescue. That is the tornado touching down, baby. Right there. Een tornado is een van de meest extreme en vernietigende natuurkrachten. Eén enkele tornado kan grote verwoestingen veroorzaken. Maar wat gebeurt er als er een paar 100 tornado's op dezelfde dag toeslaan? In april 2011 wordt het zuiden van Amerika getroffen door het hoogste aantal tornado's sinds mensenheugenis. A number of states were hit by these tornadoes and severe storms, causing millions of pounds worth of damage and sadly killing hundreds of people. In 1 dag tijd worden 6 Amerikaanse staten getroffen door vernietigende stormen. All the ingredients required to produce a tornado outbreak came together over a vast area. So that's the warm, moist air coming up from the south, from the Gulf of Mexico, the cool, dry air aloft coming in from the Rocky Mountains, which sits over the top of that, and the very powerful jet stream winds. Meteorologically, a perfect setup for violent tornadoes and thunderstorms. Obviously, not perfect in the slightest over the people in the area. De tornado's komen in alle vormen en maten. Ze veroorzaken paniek met hun verwoestende kracht. Alabama wordt het zwaarst getroffen. We had a mixture of tornadoes, big ones, small ones, violent ones, weak ones. It was really a lottery as to whether you got a violent tornado, a weak tornado, or of course no storm at all. And it was almost random in their distribution across the state. Er dreigt gevaar in de stad Tuscaloosa in Alabama. De familie Duarte filmt de tornado die op hen afkomt. Uy, qué feo, yo nunca Dios. Oye, vámonos. Chingues, mar, si vienes yo casas. In this case, the tornado, the violent tornado, moving towards the family's home, and we're seeing, very interesting cloud patterns with all sorts of other funnels kind of rotating around the main storm, indicating a really violent motion in this tornado. Het hele gezin zoekt binnen dekking. Alleen de vader blijft filmen door het raam. Met windsnelheden van meer dan 225 km per uur loopt hij het risico getroffen te worden door rondvliegend puin.
The official advice for when a tornado warning is issued, long before you even see it, is not to go out to the window and film the tornado approaching. It's to get into an interior room or basement if possible and put as many walls between you and the outside as possible. Dit gezin heeft het overleefd. Maar er vielen alleen al in Tuscaloosa 39 doden door deze zware tornado. Ook op de weg ben je niet veilig. If you're in a car and a tornado is approaching, then strap in, cover up your face and your eyes to prevent flying glass hitting you, and hold on tight. Op 150 kilometer van Tuscaloosa filmt Lauren Monroe een tornado die recht op haar afkomt. Oh my god. Holy crap. Ze probeert nog snel weg te komen. Dan telt de tornado de auto van meer dan 1000 kilo op en smeet hem over de weg. Het duurt maar een paar seconden. De vrouw is overstuur, maar ze heeft het overleefd. Oh my goodness. 321 mensen in het gebied hebben minder geluk. It's been approximately like 15 minutes since the tornado. This is 15th Street. See power lines down, everything's destroyed. See Shalatskis. Meer dan 7000 huizen zijn verwoest en de schade bedraagt meer dan $9 miljard. Nothing left. Everything's gone. De natuurkrachten die tornado's veroorzaken hebben nog meer verrassingen in petto. Oh my gosh! Alles wat op het pad komt van zulk natuurgeweld moet wijken. Maar er zijn mensen die dat gevaarlijke weer juist opzoeken. Yes! Let's go get some hail. It had always been my ambition since I was absolutely tiny to be storm chasing. Since literally from my earliest memory, every time there was a thunderstorm, I was there against the window day and night. De Britse student Martin Lawrence is zo iemand. In 2006 gaat hij in de VS achter grote tornado's aan. This was about the 12th chase I'd been on, and this was by far one of the most impressive storms I'd seen. So yeah, we were all getting quite excited by this point. In het begin zijn ze nog vrolijk. We had these hailstones falling outside. At the time, this was probably one of the biggest hailstones I'd ever seen, so I was quite keen that we stopped and actually got out of the car and picked up one of these hailstones. Martin, come on! There's one on this side that's huge! Als zo'n hagelsteen je raakt, ga je knock-out, zelfs met een fietshelm op. It's ping pong. That's definitely too bigger than ping pong. That's not quite tennis ball. We then actually saw further up the road quite a lot of hailstones already actually on the road at that point. Punching, there's more stuff. You just smash your windscreen. This was the point where it stopped being so much of an amazing experience to, oh my goodness. They're getting less and less frequent, which means they're getting bigger. They're getting huge right now, you guys. In de opwaartse luchtstroom in tornado's vormen zich kolossale hagelstenen. Oh, we got this destroyed one right. Jeez. Daarna vallen deze projectielen met meer dan 150 km per uur naar beneden. It was just pummeling our car, absolutely smashing it to pieces. All right, we gotta keep going. Oh, no. That's glass. Shut your eyes. Keep eyes shut. And then all of a sudden, the seat behind me, the hailstone came right through the window, just smashed the whole thing in. What did we lose? The back window. Keep your eyes shut. Shield your eyes. Ah! Quickly leaned over the back, got a pillow and held it against the window, and I thought, well, this is the best I can do. If a hailstone hits the window now, at least I've got this pillow in front of me, which is going to cushion the blow a little bit. I got glass in my eyes. Are you okay? You're right. I got glass in my hand. Wow. Too. My hand is bleeding. You guys okay? I did too. I am shaking like Oh my god. Just sit it out and then we'll see what I'm going to do. That's the one. All right, guys. Let's just calm down. That was insane. Covered in glass right now. The car windscreen had taken about 7 or 8 direct hits and been completely pummeled. There were actual holes in it. We lost the back window completely. It had taken 2 direct hits. You all right? You got it in your eye?
No, I'm fine. Are you sure? Yeah, no, I'm fine. I want to see a tornado. Maar Martin heeft het tornado's jagen nog niet afgeleerd. When you see them, they're so massive, they're so powerful. It's just a humbling experience to actually be standing in front of these storms and just see the power of it and think, wow, actually we are very small in relation to Mother Nature. In de zomer van 2010 gaat Rusland gebukt onder de langste hittegolf sinds mensenheugenis. De temperatuur loopt plaatselijk op tot 39 graden. Als gevolg daarvan ontstaan er kolossale bosbranden. 50.000 mensen overlijden door het vuur, de smoke en de rook. You've got individual fires spreading very rapidly through areas of forest and peatland, but also you've got separate fires igniting in different areas as well. I think that's about 4,000 kilometers across, and all those red dots are the locations of fires. And the blue patterns are areas of smoke being generated by the fires. Uit heel Rusland zijn er brandweerlieden te hulp geschoten, maar ze krijgen het vuur amper onder controle. Ongeoefende vrijwilligers staan zij aan zij met de professionele brandweer om te helpen. In een afgelegen plaatsje 150 kilometer ten noorden van Moskou komen 4 jongens van in de 20 helpen om de brand te bestrijden. Ze horen van de lokale bewoners dat het een verloren strijd is en besluiten meteen verder te rijden. Ze filmen hun tocht met hun mobieltjes. Ze rijden achter elkaar aan het dorpje uit. Het daglicht wordt volledig geblokkeerd door alle rookontwikkeling. Fire can behave in quite unpredictable ways. They can move quite rapidly across the ground, a few meters a second maybe in the most extreme cases. De enige uitweg uit het dorp is vrijwel onbegaanbaar. The winds, they can be generated by the fire, and in very extreme situations you can even get trees uprooted. Brandende takken blokkeren de weg. De bestuurder rijdt achteruit. Hij botst op de auto achter hem. Hij kan nu niet meer vooruit of achteruit. Alleen het dunne laagje metaal van de auto beschermt ze tegen de 700 graden hete vuurzee buiten. Ze raken in paniek als ze inzien dat ze in gevaar zijn. Als de auto achter hen begint te rijden, kunnen ze keren en zich in veiligheid brengen. Na 5 minuten laten ze de brand achter zich en zien ze het daglicht weer. Het hele konvooi is teruggekeerd. Het is op het nippertje goed gegaan. Van Rusland over naar Madeira in de Atlantische Oceaan voor een angstaanjagende bijna doodervaring. We're knocked by a wave of mud and it starts taking the car down the hill. Elke winter gaan zo'n 60.000 Britse toeristen naar het zonovergoten eiland Madeira, vlakbij de kust van Noord-Afrika. In 2010 komen de Britten Roger en Gillian Wilson op het eiland aan voor een wintervakantie. We'd set off on a walking holiday in Madeira because we wanted a couple of weeks of sunshine in the middle of the Scottish winter. So Madeira seemed to be an ideal place. Here we are on the sunny island of Madeira. Halverwege hun verblijf verkast het echtpaar Wilson samen met een ander Brits stel naar de andere kant van Madeira om meer van het eiland te zien. When I woke up that morning and looked out of the window, it was actually just driving rain, solid driving rain. But we had no inkling of what was going to come that morning. Een grote depressie heeft het eiland bereikt. In 24 uur tijd valt er net zoveel regen als normaal in een maand. Chauffeur José stuit steeds op obstakels. As we're driving down the road, it's extraordinary because all the manhole covers have blown off. And they're like geysers coming out of the middle of the road. Rain was just pouring out of every garden, every path, every set of steps. It was just like a running river. We are getting a little bit apprehensive, but Jose's very experienced. He knows what he's doing, and, you know, I have every confidence in him. But even he was saying he hasn't seen anything much like this before.
Het water stort vanuit de heuvels omlaag en het waterafvoersysteem kan de enorme stroom niet meer aan. José probeert de toeristen via allerlei omwegen op hun bestemming te krijgen. Maar veel wegen zijn geblokkeerd door puin uit de stortvloed. Ze zitten al 3 kwartier in de auto en bevinden zich op 2 kilometer van hun nieuwe hotel. Toch besluiten ze terug te keren. Dat blijkt een fatale vergissing te zijn. He's just about to do a 3-point turn in the road and we're knocked by a wave of mud and it starts taking the car down the hill. And the first thing Jose says when we come to a stop is, get out, get out. And that's exactly what he did. And that's the last we saw of him. In paniek springen Gillian en het andere stel uit de auto. Ze worden meegesleurd door het water. Roger klampt zich nog vast aan het portier. I thought if I step out into this, I've got no chance. Then the car starts moving down the hill again. I keep thinking, if we hit other cars, is this door going to crush me? It just came to a point where I thought to myself, just jump off now. Roger wordt meegesleurd door de modder en het puin. Immediately you're sucked under. It's like a wave coming through you and over you. You can't resist it. You can't grab hold of anything. You're aware of this black mud covering you. You can't see where you're going. It was so difficult to get my breath, though. I was swallowing mud and I had my eyes tight shut. And I was I suppose I was kind of swimming. Your life does flash before you. And you're thinking, oh my goodness, it's not going to be a heart attack or cancer that kills me, it's going to be this. I'm going to hit something and that's it. I just remember thinking, is this what it's like to die? I can't die, I've got family, I've got Roger. I don't know how many minutes it was, probably only 30 seconds. But I suddenly ended up washed up onto a balcony of a house. And my first thought was, is Gillian okay? Op dat moment weten ze het niet, maar Roger en Gillian spoelen aan op 20 meter van elkaar. Deze beelden zijn na de natuurramp gemaakt. Gillian is naar het ziekenhuis gebracht met een gebroken rib en kneuzingen. Roger wordt intussen naar hetzelfde ziekenhuis gebracht door een ambulance. Het natuurgeweld heeft desastreuze gevolgen gehad. Een van de andere Britse toeristen in de auto en chauffeur José zijn beide omgekomen. Bij de hele ramp zijn er 49 doden te betreuren. Het is de zwaarste ramp die het eiland in 40 jaar tijd heeft getroffen. In het ziekenhuis heeft Roger geen idee wat er met Gillian is gebeurd. Hij weet niet dat ze nog leeft. It wasn't until about 8:30 that evening that one of the doctors manages to find Gillian and put us together, and we reunited. You didn't recognise me, did you? Well, I didn't know. Gillian looked a bit of a mess. But she was alive, and that was the most important thing. Welkom terug bij Reportage. Op 11 maart 2011 wordt Japan getroffen door een allesvernietigende tsunami. Deze natuurramp overspoelt de kust van Japan. Hele steden worden verwoest en er vallen meer dan 15.000 doden. Op 11 maart 2011 wordt Japan getroffen door een apocalyptische natuurramp. Een immense tsunami overspoelt de kust van Japan. Hele steden worden verwoest en er vallen duizenden doden. In Japan komen regelmatig aardbevingen voor, maar tsunamis zijn er zeldzaam. Het noorden van Japan, zo'n 450 kilometer boven Tokio, krijgt de volle laag. In de afgelegen kustplaats Ofunato geeft de Engelse leraar Bobby Bailey les aan zijn 42 leerlingen. Het is 2:45 's middags. The earthquake struck. This time it felt very, very, very different. In het centrum van de stad richt de aardbeving van 9 op de schaal van Richter een ravage aan.
1 minute, it got more violent. 2 minutes, got more violent. 3 minutes, it started shaking even more. At that stage, you just thought, the building might not stand. Bobby bedenkt zich geen moment en verlaat met zijn leerlingen de klas. Op het sportterrein zijn ze voorlopig veilig. Maar terwijl ze wachten tot de bevingen afnemen, dient zich al snel een veel groter gevaar aan. Er is op zee een 10 meter hoge golf ontstaan door een onderzeese aardbeving. Hij wordt hier gefilmd door een Japans schip vlakbij de kust. De golf gaat recht op het vasteland af. In Ofunato klinken de sirenes om te waarschuwen voor de naderende golf. Over the loudspeaker came the City Hall official, just telling everybody, just stop what you're doing, climb to high ground. We decided that we would get as high as we could. In het hele gebied dienen zich de eerste voortekenen aan. Het water gaat door de zeewering en stroomt landinwaarts. Iedereen die daartoe in staat is, gaat er vandoor. In Ofunato vernielt de golf de zeewering en begint de stad te verwoesten. Bobby en zijn klas kijken vanaf de heuvel toe hoe hun huizen bedreigd worden. It just seemed to pass over it so easily. And rolled straight into the city below. You can see landmarks, the shopping centre, the restaurants you visit, mixing with the debris, bits of concrete, things like that, just starting to disappear behind a big white cloud. De stad wordt overspoeld door miljoenen tonnen water vermengd met puin. Het verwoest alles wat het tegenkomt. Het water bereikt een hoogste stand van 8 meter op het land. The students started to group together. Many burst into tears. Na een paar minuten trekt het water zich terug naar zee. 3500 huizen zijn verwoest. Het huis van Bobby is volledig overstroomd. Toch vindt hij dat hij geluk heeft gehad. My wife was actually not in Ofunato City that day. If she had been at home, it might have been a very different story. Bobby was met 42 kinderen de heuvel opgevlucht en die hebben het allemaal overleefd. Maar niet iedereen heeft zoveel geluk. In our neighbouring city, our sister high school, they went to the place which they were told to go to. And they stayed there, and teachers and students, many of them, aren't still with us today. Meer dan 300 inwoners uit Ofunato komen om het leven. In heel Japan vallen er meer dan 15.000 doden. Ofunato is zwaar getroffen, maar de tsunami had nog veel meer slachtoffers kunnen eisen als Bobby niet een hele klas voor leerlingen had gered door de heuvel op te vluchten. Tot zover deze reportage. Volgende week zijn we er weer met een opmerkelijke documentaire. Voor nu, bedankt voor het kijken. Een hele goede nacht en graag tot volgende week zondag.